Querido pueblo, dear inhabitants, beste inwoners van Aruba, Bonaire, Curaçao, Saba, Sint Eustatius en Sint Maarten. Mijn naam is Alexandra van Huffelen en ik ben de nieuwe staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties. Ik kijk enorm uit naar de samenwerking met Caraïbisch Nederland en de Caraïbische landen van het Koninkrijk. En op basis van gelijkwaardigheid hoop ik dat wij in de komende tijd onze gemeenschappelijke ambities kunnen waarmaken. Ondertussen bereikt mij de berichten over het hoge aantal coronabesmettingen. Ik leef mee met iedereen die daarmee te maken heeft en ik wens u heel veel sterkte daarmee. Zo snel als het kan zal ik een bezoek brengen aan Caraïbisch Nederland en de Caraïbische landen van het Koninkrijk. Voor nu, Masha Danki. Thank you. Dank u wel.